Joet steen ik hier in het Keramiekmuseum te Ljouwert. Voor een hele oude Japanse vaas met een Frieske vrouw erop. Sjoch goed. Dit hier is Titia Bergsma. Misschien wel de eerste westerse vrouw afbeeld op Japans porselein. In 1800 reizigde Titia tegemoet met haar man, een ambtenaar van de VOC, en haar zoon naar Japan. Naar de Zima, een Lietse handelspost vlakbij Nagasaki. Dat alleen Nederlanders handelen mochten. Maar vrouwen waren daar net welkom. En na een paar weken moesten ze alweer voort. En dat maken ze indruk. Japanse kunstenaars maken een soort afbeeldingen van haar zoon en haar Javaanse tjensten. De afbeeldingen waren heel populair en kwamen op printjes, tekeningen en op de vaas. Dus zelfs als het maar heel even op één plak wist, is het nog schieten schreeuwen. Titia had als vriendin zaak een spoor achterlaten op een vrouw. En Joet geven we er even aan. Wie volg je de Friezen van Jertiets de vrouw door? En even mij weet Jeroen er wel meer van. Ja, wist je het. Ik ben hier in New York City, een van de grootste en wichtigste steden in de wereld. En dan herinner je Jeroen en dan kom je ineens een standbeeldje in van een Fries. Petrus Stuyvesant, uit het Lietse plakje Pepergeer, krijgt onder Wolvengeer in West-Stellingwerf. Hij was de laatste gouverneur van Nieuw-Nederland, maar als haatstad Nieuw-Amsterdam. Want New York City wie ooit van de Nederlanders, tot de Engelsen het oernamen. En dit plak, je hebt nou Stuyvesant Square Park, maar dit wie vroeger waar Stuyvesant zijn pleertje, waar hij wennen. En zijn invloed is nog oeral. Dit is bijgelijk de Stuyvesant Street. En als je het achter je ziet, dit is het kerkje dat hij begroeven is. Dit is de St. Mary's Church in de Bowery. En de Bowery komt van het Nederlands woord bouwerij, want hier wordt Nieuw-Amsterdam bouwd. En hier laat hij dus begroeven. Ik ben heel benieuwd hoeveel van de 8 miljoen New Yorkers weten dat zo'n wichtige man uit de Friese geschiedenis hier begroeven is. Maar het is toch wel heel bijzonder dat we hier Safir van Friesland Waai zo'n man vinden kennen. Hey, zie je het? Ben er al eens Friese dingen in Zuid-Afrika? Ik zit hier op Chapman's Peak Drive. Ongeveer 20 kilometer die kant uit, lijkt Kaapstad. 30 kilometer die kant uit, lijkt Kaap de Goede Hoop. Kaap de Goede Hoop. Het houdt mensen al eeuwen bezig. Je moet er erom heen wat je om Afrika heen willen. Dat is waar dat op deze fantastische plek, tipje van Afrika, een heel soort Nederlanders, waaronder ook Friesen, woonkwamen. Maar wat voor invloed kunnen wij hier dan nog vinden in het bijzondere land? Dat er sowieso één woord is, zowel in het Afrikaans als in het Fries, een heel soort jest. En dat woord is stadig. Nou, stadig is zelfs precies hetzelfde als in het Fries. Het is eigenlijk oorspronkelijk een Nederlands woord west, gestadig, maar stadig en stadig, sommige Friesen het ook nog zeggen, ja, volle Frieske wordt het net zelfs. Ja, maar er is natuurlijk nog volle meer. Deze zwartboente Holsten Frieske kei. Het Fries kinder, komt direct wel eens in. Of neem nou dit flesje wien. Friesland, Stellenbosch. Het is een wienboerderij van de familie Steenkamp. En die hebben hun plaats verneemd naar Friesland. Cabernet Sauvignon. Friesland. Dat er nog zachtvolle sporen van het Friesk waarom te vinden binnen aan de orenkant van de wereld. Voor de Friesen begon het avontuur in de 17e eeuw hier op zee. Maar die reis wie alles behalve romantisch. Dagen waren weken en weken waren maanden. Wat begon als een avontuur, was al gauw een leven van onwissends. Met stormen, zeilproblemen, ziekten en minnie. Dat was niet makkelijk. Skierbuik, geld, wietens en altijd het gevaar van piraten, schipbreuk of een ongeval. En dat had het echt een magisch gevoel west. Te reizen naar onbekende werelden. Zonder te weten was het geen komst.